De bol van Alberdijk slaap los en niemand heeft dat dan. De bol van Alberdijk slaap los, het is vanzelf gaan. De bol van Alberdijk slaap los, straks hebben alle koeien ges, ja alle koeien ges. Want na 5 jaar van trouwbedienst, toen wollen wel wat aan. Ja, na 5 jaar van trouwbedienst, toen greep de bol zijn kans. Hij dacht er bent toch koeien zat, en daarom ging je maar op pad, en ging je maar op pad. De koeien die je tegenkwam, die waren goed gezin. En dat de koeien van zichzelf wel erg nieuwsgierig vindt. In ieder dorp en elke stad, de koeien draaiden met het gat, ze draaiden met het gat. Na 3 jaar kwam me in Parijs en toen liep het verkeer. Hij had geen dekvergunning, dus toen werden arresteerd. De Franse rechter riep zich biet, dit neemt de Franse bollen niet, dit neemt de bollen niet. Ze zochten naar wie zijn bol het was en vonden dik zijn naam. Dus ging de bollen op de trein en keken wat doet eraan. En zag ik al verdachte wist, dat dat ook wel familie is, dat dat familie is. Maar op de boerderij terug, toen schrok de bol zich naar. Er was een andere bolle en die bracht